Soms eindigt een liefdesverhaal niet met een harde naal. Geen publieke ruzie, geen vernietigend interview en geen dramatische verklaring op social media. Soms verdwijnt een toekomst simpelweg uit beeld. Een bruiloft die ooit vanzelfsprekend leek, komt er niet. Plannen die jarenlang worden uitgesproken, worden plotseling herinneringen. En pas wanneer iemand opnieuw durft te zeggen dat hij verliefd is, beseft de buitenwereld hoeveel er ondertussen moet zich veranderd. Dat is ongeveer de positie waarin Jurre Geluk zich nu bevindt. Tijdens de wedding party XL rond World Pride in Amsterdam sprak de 34-jarige presentator onverwacht open over zijn privéleven. De man die ooit vol enthousiasme sprak over trouwen met zijn toenmalige partner Dirk, bevestigde dat die verloving inmiddels voorbij is. Maar daar bleef het niet bij. Jurre heeft opnieuw iemand in zijn leven. Een nieuwe relatie. Een nieuwe liefde. Wie die persoon precious is, houdt hij voorlopig buiten de werpers. En misschien zegt juist die stilte meer dan een grootse onthulling ooit zou kunnen zeggen. Want Jurre, iemand wiens leven voor een aanzienlijk deel voor camera's plaatsvindt, lijkt deze keer juist die een grens te trekken tussen wat van hem is en wat van het publiek mag worden. Hij maakte tegelijkertijd duidelijk dat een huwelijk voorlopig niet aan de orde is. Eerst wil hij de relatie laten groeien. Rustig, zonder haast, zonder onmiddellijk opnieuw een toekomstscenario uit te tekenen. Het klinkt eenvoudig, maar achter die paar zinnen liet een veel groter verhaal. Want nog niet zo lang geleden was Dirk de man met wie Jurre dacht verder te gaan. Ze spraken over een gezin, over kinderen, over trouwen, over een leven waarin hun relatie niet alleen een verliefdheid was, maar een langdurige belofte. En vervolgens kwam er geen huwelijk. Nu staat er iemand anders naast hem. Wat gebeurt er met een mens wanneer een toekomst waarin hij volledige lucht wegvalt? Hoe durf je daarna opnieuw iemand dichtbij te laten komen? En waarom lijkt Jurre juist nu voorzichtig te zijn met iets wat hij vroeger zo openlijk durfde te dromen? Om die nieuwe liefde te begrijpen, moeten we eerst terug naar de Jurre van voor Dirk, voor de verloving en voor de vraag met wie hij uiteindelijk zijn leven zou delen. Want het belangrijkste verhaal begint misschien niet bij degene op wie hij verliefd wordt. Het begint bij Jurre zelf. Wie Jurre Geluk alleen van televisie kent, ziet gemakkelijk iemand die energie uitstraalt. Humor, nieuwsgierigheid en een zekere onbevangenheid horen bij het beeld dat het publiek van hem heeft gekregen. Hij stelt vragen die anderen soms niet durven stellen en begeeft zich voor programma's en situaties waarin kwetsbaarheid bijna onvermijdelijk wordt. Maar iemand die gemakkelijk over moeilijke onderwerpen praat, hoeft daarom niet gemakkelijk over zichzelf te praten. Dat verschil is belangrijk. Want achter het publieke gezicht bevindt zich iemand die net als ieder ander zich een weg heeft moeten vinden in identiteit, intimiteit en de verwachtingen die bij volwassen worden horen. Liefde was daarbij nooit alleen een luchtig onderwerp. Jurre vertelde eerder openlijk over het moment waarop hij besefte dat hij verliefd kon worden op mannen. Daar hoorde niet uitsluitend bevrediging bij. Er kwamen ook praktische en emotionele vragen. En daarvan was zijn kinderwens. Toen hij voor het eerst verliefd werd op een jongen, dacht hij na eigen zeggen meteen aan de complicaties rond het krijgen van kinderen. Jaren later was die wens nog steeds aanwezig. In 2025 vertelde hij dat hij het fantastisch zou vinden om een gezin te stichten, maar dat de mogelijkheden voor twee mannen complexe zijn en hem soms zelfs ontmoedigden. Dat detail zegt veel. Voor sommige mensen is een relatie vooral het heden. Samen zijn zolang het goed voelt. Voor Jurre leek liefde ook verbonden met een toekomstbeeld. Een huis, een partner, misschien kinderen. Een gezin dat niet vanzelf ontstaat, maar waarvoor keuzes, gesprekken en waarschijnlijk een lange voorbereiding nodig zijn. Juist daarom kreeg zijn relatie met Dirk zoveel betekenis. Voordat Dirk verscheen, had Jurre naar eigen zeggen veel gedacht. Hij wilde graag een relatie en hoopte de juiste man tegen te komen. Dat is misschien een verrassend gewone behoefte voor iemand die door duizenden mensen wordt herkend. Uiteindelijk wilde hij hetzelfde als zoveel anderen. Niet bewonderd worden, maar gekozen worden. Niet door een publiek, door een persoon. In 2020 veranderde een dating op dat persoonlijke verhaal. Via happen kwam hij in contact met Dirk. Voor Jurre was daten op dat moment geen onbekend terrein. Voor Dirk lag dat anders. Dirk was pas kort daarvoor uit de kast gekomen en Jurre zou zijn eerste date met een man worden. Twee mannen stonden dus op verschillende punten van dezelfde zoektocht. De een had al gezocht, de ander begon net. En ergens precies tussen die twee levens ontstond iets wat uiteindelijk veel serieuzer zou worden dan een simpel match op een telefoon. Maar voordat dat gebeurde, veranderde ook Jurre's publieke leven. En juist daar ontstaat een tegenstelling die later steeds belangrijker zou worden. Hoe bekender hij wordt, hoe moeilijker het wordt om precies te bepalen welk deel van zijn liefde nog werkelijk alleen van hemzelf was. Bekendheid heeft een vreemde eigenschap. Ze zorgt ervoor dat steeds meer mensen weten wie je bent, terwijl het tegelijkertijd moeilijker kan worden om te weten wie je werkelijk kent.
Voor Jurre Geluk. Groeide televisie uit tot een groot onderdeel van zijn leven. Hij presenteerde programma's waarin vaak menselijke verhalen, kwetsbaarheden en onderwerpen waar mensen niet gemakkelijk over spreken centraal stonden. Ook zijn deelnemers aan programma's als Wie is de Mol maakten zijn gezicht bij een steeds groter publiek bekend. Daarmee komt iets waar bijna iedere bekende Nederlander vroeg of laat mee te maken krijgt. Nieuwsgierigheid stopt niet wanneer de camera uitgaat. Wie is zijn partner? Gaan ze trouwen? Willen ze kinderen? Zien ze nog samen? Waarom verschijnen ze minder vaak samen? Wat betekent een foto? Waarom volgt iemand anders niet meer? Voor gewone stellen kan een periode van twijfel bestaan in de beslotenheid van een huiskamer. Voor bekende mensen kan dezelfde twijfel veranderen in een verhaal waar duizenden onbekenden een mening over hebben. En in Jurre's geval speelt nog iets anders. Openlijk liefde tonen is voor hem niet altijd vanzelfsprekend veilig of comfortable. Tijdens World Pride vertelde hij dat hij onlangs nog was uitgescholden toen hij op straat iemands hand vasthield. Het contrast met Pride raakte hem daarom sterk. Daar kon liefde juist zichtbaar zijn terwijl mensen langs de kant applaudisseerden. Dat is geen klein detail in een liefdesverhaal. Voor veel heteroseksuele koppels is hand in hand lopen een onbeduidend gebaar. Voor Jurre kan precies hetzelfde gebaar een moment worden waarop hij zich bewust moet zijn van zijn omgeving. En misschien verklaart dat waarom hij zo enthousiast sprak over het idee van een huwelijk. Een bruiloft is immers het tegenovergestelde van verbergen. Daar staat een koppel letterlijk in het middelpunt en wordt hun liefde niet getolereerd maar geweerd. Jurre vergelijkt het gevoel van Pride zelfs met wat een huwelijk volgens hem zou kunnen betekenen, openlijk liefde tonen en daar warmte voor terugkrijgen. Maar waarom zien brengt ook een ander paradox mee? Het publiek wil authenticiteit. Bekende mensen worden aangemoedigd open te zien over hun gevoelens, partners en onzekerheden, maar zodra ze dat doen, wordt die openheid onderdeel van hun publieke identiteit. Een relatie wordt daarmee tegelijkertijd echt een publiek bezit. Dat kan mooi zijn wanneer alles goed gaat. Maar wanneer liefde verandert, wordt diezelfde openheid zwaar. Want oude uitspraken verdwijnen niet. Een interview waarin je over kinderen praat blijft bestaan. Een verlovingsfoto blijft bestaan. Een uitspraak waarin je iemand je toekomst noemt blijft bestaan. Zelfs wanneer die toekomst inmiddels niet meer bestaat. En voordat Jurre dat zou ervaren, was er eerst een tijd waarin alles juist bijzonder veelbelovend leek. Het begon op een manier die bijna te modern klinkt om romantisch te zijn. Een scherm, een dating app, 2 profielen, een gesprek. Jurre en Dirk vonden elkaar in 2020 via Happen. Maar de eerste gesprekken verliepen niet zonder ongemakkelijke momenten. Dirk ontdekte via zijn werk een filmpje waarin Jurre als Britney Spears danste. Toen hij Jurre daarmee confronteerde, was Jurre naar eigen zeggen even in paniek. Toch werkte precies dat ongemakkelijke moment als een ijsbreker. Dirk had meteen een kant van Jurre gezien die niet gepolished was. Niet de presentator, niet de bekende Nederlander. Gewoon Jurre die zich volledig liet gaan tijdens een Britney Spears act. Ze besloten af te spreken. Hun eerste date vond plaats in Amsterdam. Ze aten samen op de wallen. Voor Dirk was het bijzonder, spannend. Het was zijn eerste date met een man nadat hij uit de cast was gekomen. Jurre had daarentegen al veel meer ervaring met daten. Maar ervaring beschermt niemand tegen zijn nieuwen. Na hun date stuurde Jurre berichten met Dirk. Vervolgens wilde hij een vriendin vertellen hoe leuk hij Dirk vond. Alleen ging het bericht naar de verkeerde persoon, naar Dirk zelf. Een klein digitaal ongeluk dat in een ander verhaal pigeonlijk had kunnen aflopen. Hier werd het bijna charmant. Dirk wist onmiddellijk hoe Jurre over hem dacht. En Jurre hoefde zich niet langer groot te houden. De tweede afspraak volgde. Daarna nog één. En voordat ze het goeden wel beseften, stonden ze volgens hun gezamenlijke terugblik als tieners midden in een club te zoenen. Juist zulke details maakten hun relatie herkenbaar. Geen zorgvuldig geregisseerde showbizromans. Geen ontmoeting tijdens een gala waarbij fotografen toevallig klaar stonden. Het begon met zenuwen, verkeerde berichtjes en 2 mannen die elkaar blijkbaar heel graag opnieuw wilden zien. En langzaam veranderde nieuwsgierigheid in vertrouwen. Voor Dirk betekende Jurre een van de eerste grote stappen in een leven waarin hij openlijk voor liefde met een man koos. Voor Jurre betekende Dirk iets anders. Na veel daten leek hij eindelijk iemand te hebben gevonden bij wie hij niet verder hoefde te zoeken. Dat verschil zou hun band niet zwakker maken. Integendeel, het leek hen juist dichter bij elkaar te brengen. En vervolgens gebeurde wat in de eerste maanden van verliefdheid bijna onmogelijk lijkt om niet te doen. Ze begonnen vooruit te kiezen. De mooiste fase van een relatie is misschien niet het moment waarop 2 mensen elkaar leren kennen. Het is het moment waarop ze stoppen met zich af te vragen of de ander morgen nog aanwezig zal zijn. Samen zijn wordt normaal. Er ontstaan gewoontes. Vriendengroepen reken verweven. Familie kent de partner niet langer als de nieuwe vriend, maar simpelweg als degene die erbij hoort. Bij Jurre en Dirk leek dat proces op wel natuurlijk te verlopen.
Jurre vertelde eerder dat zijn vrienden Dirk binnen korte tijd geweldig vonden. Het was een van die signalen waardoor een relatie steviger wordt. De persoon op wie je verliefd bent, blijkt ook een plek te vinden in de wereld om je heen. De relatie wordt serieuzer. Zo serieus dat Jurre uiteindelijk besloot in vraag te stellen die weinig ruimte laat voor vrijblijvendheid. Hij vroeg Dirk ten huwelijk. Voor Jurre zat achter dat aanzoek meer dan romantiek alleen. Hij vertelde later dat hij soms de indruk kan wekken impulsief of losbandig te zijn. Met het huwelijksaanzoek wilde hij Dirk juist duidelijk maken dat hij volledig voor hem koos. Dirk zag het niet aankomen. Volgens Jurre's eigen terugblik trok hij zelfs weg van de schrik. Maar het antwoord was positief. Daarmee veranderde hun relatie opnieuw. Een vriend werd in verloofde. Een mogelijkheid werd in afspraak met de toekomst. De buitenwereld kon zich een bruiloft voorstellen. En misschien nog belangrijker, Jurre zelf deed dat ook. Er werd bovendien gesproken over kinderen. In April 2025 vertelde Jurre nog openlijk dat hij het fantastisch zou vinden om samen met zijn partner een gezin te stichten. Hij dacht dat ze binnen enkele jaren serieus zouden gaan en kijken welke mogelijkheden er waren. Dat zijn geen kleine plannen. Wanneer mensen over kinderen spreken, verplaatsen ze hun relatie mentaal jaren vooruit. Je denkt niet alleen aan volgende zomer. Je denkt aan een leven. Dat maakt wat daarna gebeurde automatisch zwaarder, zelfs wanneer de precieze redenen achter gesloten deuren blijven. Want ergens tussen de uitgesproken kinderwens, de verloving in augustus 2026 veranderde de werkelijkheid. De bruiloft kwam er niet. Jurre en Dirk gingen ieder hun eigen weg. En op wel in Genua gebeurde dat zonder grote publieke veldslag. Geen sensationeel beschuldigingen. Geen openbare verrekkening. Voor het publiek bleef vooral één vraag hangen. Hoe kan een liefde die zo nadrukkelijk richting een gezamenlijk leven lijkt te bewegen, toch eindigen? Bij beruimde koppels ontstaat gemakkelijk de illusie dat het publiek een relatie kan volgen. We zien foto's, interviews, roadlopers, vakanties, verlovingen. Maar wat we werkelijk zien momenten. Geen relatie. En precies daarom is voorzichtigheid nodig wanneer een relatie eindigt. Er is geen betrouwbaar publiek informatie waaruit blijkt dat er sprake was van vreemdgaan, verraad of een explosief conflict tussen Jurre en Dirk. Ook heeft Jurre bij zijn recente bevestiging van zijn nieuwe relatie geen uitgebreid verslag gegeven van waarom zijn vorige relatie strandde. Alles wat daarbovenop wordt geconstrueerd, zou speculatie zijn, maar dat betekent niet dat de emotionele impact klein was. Integendeel, juist wanneer concreet uitleg ontbreekt, wordt duidelijk hoe weinig de buitenwereld eigenlijk weet. Een relatie hoeft niet te eindigen omdat iemand iets verschrikkelijks heeft gedaan. Soms veranderen twee mensen, soms veranderen verwachtingen. Soms blikken toekomstbeelden die ooit samen willen langzaam uit elkaar te bewegen. En vaak begint dat lang voordat iemand daadwerkelijk de woorden uitspreekt. Het is voorbij. Een stil ontbijt kan hetzelfde blijven terwijl iets in de relatie al verschoven is. Een vakantie kan doorgaan. Een gezamenlijke agenda kan nog volstaan. Mensen kunnen zelfs nog van elkaar houden terwijl ze langzaam beseffen dat liefde alleen niet genoeg is om dezelfde toekomst te blijven kiezen. We weten niet of dat bij Jurre en Dirk gebeurde. Maar we weten wel dat het toekomstbeeld uiteindelijk veranderde. De verloving wordt beëindigd. Daarmee verdwijnt niet alleen een relatie. Er verdwijnt ook een huwelijk dat ooit was voorgesteld. Een mogelijke gezamenlijke gezinsvorming. Een beeld van later. En dat is vaak het deel van een breuk waar buitenstaanders weinig over praten. Je neemt niet alleen afscheid van iemand. Je neemt afscheid van een versie van jezelf die bij die persoon hoorde. De Jurre die ooit aan Dirk vroeg om met hem te trouwen, kon niet simpelweg doorgaan alsof dat moment nooit had bestaan. Maar uiteindelijk kwam er een moment waarop de deur naar iets nieuws toch weer openging. En precies daar kreeg het verhaal deze zomer onverwacht een nieuwe wending. Amsterdam. World Pride. Een evenement waar vrijheid, identiteit en liefde zichtbaar gevierd worden. Het is bijna symbolisch dat Jurre juist daar het nieuws over zijn veranderde liefdesleven bevestigde. Tijdens de wedding party kreeg zelfs spraakshow nieuws hem over trouwen. Een logische vraag voor iemand die eerder verloofd was. Maar zijn antwoord maakte onmiddellijk duidelijk dat de werkelijkheid inmiddels anders lag. De trouwplannen waar hij ooit over sprak, hoorden bij een vorig hoofdstuk. Zijn relatie met Dirk was voorbij. En vervolgens kwam de zin die het hele verhaal veranderde. Jurre heeft inmiddels een nieuwe relatie. Voor het publiek was dat nieuws. Voor Jurre zelf moet er vanzelfsprekend een heel verhaal aan vooraf zijn gegaan. Niemand wordt op de dag na een langdurige relatie plotseling emotioneel opnieuw geboren. Er zit die tussen afscheid en vertrouwen. Tussen teleurstelling en nieuwsgierigheid. Tussen wedge dat eindigt in een nieuw wedge dat voorzichtig begint. Daarover vertelt Jurre vooralsnog weinig. Hij heeft niet publiek gemaakt wie zijn nieuwe partner is. Hij heeft niet verteld hoe ze elkaar precies hebben ontmoet. Ook weten we niet op welk moment de nieuwe relatie serieus wordt. Dat gebrek aan details maakt het verhaal bijna opvallender. Want Jurre heeft in het verleden behoorlijk open gesproken over zijn relatie, zijn verloving en zelfs zijn kinderwens. Nu lijkt hij voorzichtiger. Wanneer hem wordt gevraagd naar trouwen, maakt hij duidelijk dat het daarvoor nog de vraag is. Eerst moet de relatie groeien. Die woorden zijn misschien belangrijker dan ze op het eerste gezicht lijken. Iemand die al eens verloofd is geweest, weet dat enthousiasme geen garantie is voor een eindpunt.
Misschien is voorzichtigheid daarom geen twijfel. Misschien is het ervaring. Jurre sluit de deur na het huwelijk bovendien niet. Integendeel. Hij sprak juist enthusiast over wat trouwen voor hem kan betekenen. De ervaring tijdens Pride, waarbij mensen hem tot juist en terwijl liefde openlijk zichtbaar mocht zien, maakte grote indruk. Maar verlangen naar een huwelijk is iets anders dan onmiddellijk opnieuw een huwelijk plannen. Deze keer lijkt het tempo anders. Geen haast naar de volgende belofte. Geen noodzaak om de buitenwereld onmiddellijk alles te vertellen. Eerst samen ontdekken wat deze relatie is. Misschien is dat wel de belangrijkste liefdesbekentenis die Jurre momenteel doet. Niet. Dit is de persoon met wie ik zeker ga trouwen. Maar er is iemand. Ik ben gelukkig. En we geven het tijd. Zodra een bekende. Nederlander. Bevestigt een nieuwe. Relatie te hebben. Verandert een privéfeit. Haast automatisch in een publieke zoektocht. Wie is het? Hoe lang zijn ze samen? Kende Jurre zijn nieuwe partner altijd in zijn vorige relatie? Komt er binnenkort een foto? Gaan ze samen naar premiers? Dat soort vragen zijn voorspelbaar. Maar juist hier liet een grens, weet de beschikbare berichtgeving blijkt. Niet dat de nieuwe relatie verband hield met het einde van de verloving met Dirk. Er is dus geen basis om van een affair of driehoeksverhouding te spreken. Wat wel duidelijk is dat de timing nieuwswaardig is. Nog in 2025 werd Jurre in media beschreven als verloofd en sprak hij over toekomstplannen en een mogelijke kinderwens met Dirk. In augustus 2026 blijkt zou de verloving beëindigd als zijn nieuwe liefde in zijn leven te zijn versionen. Dat contrast trekt vanzelf aandacht. Social media versterken dat mechanisme. Het publiek heeft geleerd relaties bijna als series te volgen. Iedere foto wordt een aflevering, iedere stilte een cliffhanger en iedere nieuwe partner een nieuw seizoen. Maar echte relaties houden zich niet aan televisiologica. Misschien is Jurre's terughoudendheid daarom juist verstandig. Hij bevestigt het belangrijkste feit. Ja, er is een nieuwe liefde, maar hij laat niet automatisch alles zien. In een tijd waarin bekendheid vaak wordt verward met beschikbaarheid, is dat bijna een statement. Niet alles wat nieuwsgierig maakt, heeft onmiddellijk openbaar bezit te worden. Een verbroken verloving heeft iets paradoxals. Er is juridisch gezien niets om te ontbinden. Geen huwelijk, geen echtscheiding. En toch kan het emotioneel voelen alsof een volledig leven wordt afgebroken voordat het überhaupt begonnen is. Een verloving is immers een belofte aan de toekomst. Je zegt niet alleen, ik hou vandaag van je. Je zegt, ik verwacht dat ik later nog steeds naast je sta. Voor Jurre en Dirk kwam die belofte uiteindelijk niet uit. Maar dat maakt de jaren daarvoor niet betekenisloos. De eerste dates bleven gebeurd. De verliefdheid was werkelijk. Het aanzoek was werkelijk. De gesprekken over kinderen waren werkelijk. Een relatie heeft niet eeuwig te duren om echt te zijn geweest. Dat lijkt een belangrijke nuance in een medialandschap waarin eerdere breuk onmiddellijk leidt tot de vraag wie je schuld heeft. Soms is er geen duidelijke slechterik. Soms is het einde eenvoudigweg het einde. En daarna moet iemand zichzelf opnieuw vinden. De nieuwe relatie van Jurre kan vanuit dat perspectief worden gezien als meer dan showbiz nieuws. Ze markeert dat iemand na een mislukt toekomstplan opnieuw bereid is een ander dichtpitch te laten komen. Niet roekeloos. Niet met onmiddellijke trouwplannen. Maar wel met hoop. En misschien verklaart dat waarom zijn opmerkingen tijdens Pride zoveel gewicht kregen. Hij vertelde niet alleen over een nieuwe partner. Hij sprak tegelijkertijd over de vrijheid om liefde zichtbaar te maken. Over het verschil tussen woorden wordt gescholden wanneer je iemands hand vasthoudt en woorden toegejuicht wanneer je op een Pride-boot staat. Voor hem lijkt liefde daardoor altijd iets dubbels te houden. Iets intiems. En iets maatschappelijks. Een gevoel dat toe is tussen twee mensen ontstaat. Maar buiten die voor deur. Niet altijd zonder consequenties zichtbaar kan zien. Zijn nieuwe relatie begint dus niet op een leeg vel papier. Jurre neemt ervaringen mee. Van verliefdheid, van een verloving, van verlies, van publieke aandacht. En waarschijnlijk ook van het besef dat een relatie bescherming nodig heeft wanneer de hele wereld mee kan kijken. Het verleidelijkste verhaal zou zien dat Jurre een liefdesverdriet onmiddellijk de ware heeft gevonden. Maar het echte verhaal is interessanter wanneer we die simpele conclusie juist niet trekken. We weten niet of deze nieuwe partner de persoon is met wie Jurre uit zal worden. Jurre weet dat waarschijnlijk zelf ook nog niet. En precies daarin zit de volwassenheid van zijn huidige boodschap. Hij lijkt deze keer niet te zeggen dat hij het einde al kent terwijl het nieuwe hoofdstuk nog maar net begonnen is. De relatie moet groeien. Dat klinkt bescheiden. Maar voor iemand die eerder een gezamenlijke toekomst tot aan een huwelijk en mogelijke ouderschap voor zich zag, is het misschien een teken dat liefde een andere betekenis heeft gekregen. Niet iedere grote liefde hoeft onmiddellijk een groot plan te worden. Niet ieder begin hoeft te worden belast met de vraag hoe het eindigt. Een relatie kan eerst gewoon bestaan. Dat is misschien wel wat Jurre's verhaal op dit moment interessant maakt. Het gaat niet alleen over wie zijn nieuwe vriend is.
Het gaat over de manier waarop een mens opnieuw durft te vertrouwen nadat een belangrijke belofte is verdwenen. Ook zijn opmerkingen over openlijk affect tonen geven het verhaal een diepere laag. Dat een bekende presentator in Nederland anno 2026 nog vertelt dat hij is uitgescholden omdat hij de hand van één man vasthield. Maar actueel dat zijn liefdesleven nooit volledig losstaat van de maatschappij waarin hij leeft. Voor Jurre kan verliefd zijn daarom tegelijkertijd heel persoonlijk en onverwacht politiek worden. Een hand vasthouden is liefde, maar soms ook zichtbaarheid. Een huwelijk is een romantische belofte. Maar voor iemand die heeft ervaren dat zijn liefde op straat negatieve reacties kan oproepen, kan zo'n openbare wering bovendien voelen als vrijheid. Daarom heeft de identiteit van zijn nieuwe partner misschien niet eens het belangrijkste onderdeel van dit verhaal te zijn. Veel interessanter is dat Jurre, ondanks alles wat veranderde, nog steeds in liefde lijkt te geloven. Er was ooit een moment waarop Jurre Geluk dacht te weten hoe zijn liefdesverhaal verder zou gaan. Dirk stond naast hem. Er was een verloving. Er waren gesprekken over kinderen. Er was een toekomst waarvan de contouren steeds duidelijker lijken te worden. En toch liep het anders. Vandaag is die verloving verleden tijd. Dirk is niet langer zijn partner. En ergens buiten het volle zicht van de camera's heeft iemand anders een plaats in Jurre's leven gekregen. We kennen zijn naam nog niet. We weten niet hoe hun eerste ontmoeting verliep. We weten niet wie als eerste verliefd wordt. We weten niet of Jurre op een dag opnieuw op een knie zal gaan. Misschien is juist dat onbekende deze keer waardevol. Niet ieder liefdesverhaal heeft vanaf het eerste moment uitgelegd te worden. Niet iedere nieuwe relatie heeft onmiddellijk te bewijzen dat ze voor altijd is. Na een verbroken verloving lijkt Jurre iets te hebben gekozen wat eenvoudiger klinkt dan het waarschijnlijk is. Opnieuw beginnen. Voorzichtig genoeg om niet te doen alsof hij de toekomst kan voorspellen. Maar hoopvol genoeg om liefde toch weer binnen te laten. En misschien komt er inderdaad ooit opnieuw een bruiloft. Misschien wordt de kinderwens waarover hij eerder zo open sprak opnieuw onderdeel van zijn toekomst. Of misschien krijgt zijn leven een richting die zelfs Jurre vandaag nog niet kan voorzien. Voorlopig lijkt hij maar één ding zeker te weten. Hij is niet gestopt met geloven in verbinding. Na het einde van een relatie die ooit richting het altaar lijkt te gaan, staat er opnieuw iemand naast hem. Niet als vervanging van het verleden, maar als begin van iets nieuws. En uiteindelijk is dat misschien de vraag die veel groter is dan de identiteit van zijn nieuwe liefde. Wanneer in toekomst waarvan je dacht dat hij je vast dan plotseling verdwijnt. Durf je dan nog een keer helemaal opnieuw in liefde te geloven? Voor Jurre Geluk lijkt het antwoord voorlopig ja.